Oké, filmt ie? Ja, ja. Ja? Ja. Ga rollen dan. Vast aan. Die shit. Rol die shit. Vast. Oh, ik ben net echt zo hard in de sneeuw geduwd. Gewoon door twee gasten die langs kwamen rijden. Ja. Die ik toevallig kende. Daar gingen we sneeuwgevecht mee houden. Dat is leuk. En ik had net een vet grote sneeuwbal gemaakt. Samen met Job, net zo groot als die van hem. Alleen toen was hij kapot Oh, je gevallen. bent nou even een beetje Ja, eventjes een beetje. Ik dacht tegen mij stond te lullen. Ik dacht van ja, dat weet Ja, een ik beetje wel. updaten, weet je, een beetje de kijkers laten zien, weet je wel. Waarschijnlijk ben ik de enige die terug gaat kijken. Ja, maar maakt niet uit, maar dan weet je het ook wel, dan vergeet je het niet in ieder Oh, ja. geval. Wie hiervoor in ieder geval is gebeurd, wel vooraf ging. In Job en David's Little Adventures. Job en David's Little Adventures. Lukt het niet, jongen? Ja, ja. Dat lijkt niet zo snel als dat ik hoop. Ja. Hier lijkt het ook niet echt zo goed. Dit wel.